Goeie, het is woensdag 4 februari. Dit is Biend met Joen on tafel. Leni Dijkstra, zij brengt in het theater een hommage aan haar huid, Tetman de Vries. Maar diëtiste Liesbeth Rubing heb ik het over zoeker. Is het echt zo'n grutte vijand, zoals die Soens goeroes nou beweren? En leefhavers van het Frieske Hinder kunnen haar het opheljen met de nieuwste film van Pieter Tjeersma. Het verhaal van het Friese paard, zoals nog niet eerder verteld. Dat is de insteek van de documentaire serie van Omroep Friesland en het Koninklijk Fries Paardenstamboek. Ja, prachtige beelden. Wat heeft het nou eigenlijk met Fries Kinder? Ja, juist het wel binnen filmsterren eigenlijk. Hè? When you look them in the eyes, you see the wisdom of age, zei Dan Brown. Dus de uitstraling, die maan, die egen. Hollywood is er gek op. Dus, ja. Dus het tieren wij er ook eens een film om uit. En ik dit samen een film, hè? Nou nee, de film. De film. Een monument. Oké, ja. Nou dat is heel wat. Nou, zullen we eens even hoe dat in vormelijke boxes is. Ja, en ik hebben we weer een verhaal in uw serie Oer Troszetters. Dan zorgen wij een vrouw die het haar zelfs uit de string van haar familie Fjosje moest. Ja, bij de naam Tetman de Vries. Dat gaat bij de jongste generatie misschien net voortendadelijk een logje baan. Maar in de jaren 50 en 60 spelen de theaterpionier van volle zelen in heel het land. En Joert werd bekend dat dochter Leni Dijkstra maar het stuk Doe kwam de maaitijd een hommage brengen zal aan haar huid. En ze doet het net alleen, ze doet het maar net in minder als Riens Gratema. Leni, welkom. Ja, wel. Zullen we even naar de beelden zien van misschien de jongere generatie van wat je huid? Wie? Ja. Zullen dat wel? Wie succes op een Frieske planken, ga je aan de oude klanken, aan de sprake van die spaken, van die memmen van die heid. Om te Fries en de Frie zinnen, deze taal net missen kennen. Om 10 versen, heel uw versen, in die taal verankerde leid. Je hak 25 jaar, dankbaar gebruik van makken. Maar die taal, dat eigene, koek de Friezen pakken. Zo is het precies. Ja, prachtig even. Een mooi fragmentje. Ja. Hoe is dat om dat te zien? Nou, ik weet nog correct net het wie, hè? Nou, bij wie? Net wie in Amsterdam, voor de Frieske Krieten. En, nou, het is van 43, 60. Ja. Ja, wie je er zelf toen al bij? Ja, ja. Ze hadden we door interview door Berend Boudewijn. Oké, ja, dat is heel bijzonder kennelijk. Ja, ik denk het. Ik weet het al hier nog, dus... Ja. Ja. Want we hebben een foto van jou en je huid. Daar kunnen we even naar zien. Dat is wel een heel bijzondere foto. Want ja, het komt net samen ergens. Weet je, dit is hem. Waar is dit eigenlijk? Dat weet ik niet. Oh. Nee, je zou vaak optreden. Nee, jongen, dit is heel op een bopperseel ergens westen. Misschien wel eens 10 of zo. Ik weet het niet. Ja, mooi. Ja. Ja, denk je er vaker over om die tien? Nou, nou wel. Want ze hebben zelfs er nou mooi aan de gang. Rien te graten en ik ben aan het schreeuwen, aan het nadenken. Hoe het in elkaar draait worden, maar dus het hele verliezen komt nou wel wat op mijn taai, ja. Ja. Ja, wat binnen dan zaken die naar boven komen? Weet je... Nou, hoe geweldig, hoe bijzonder het weer, dat vooral. Hoe geweldig het weer is, alle jonge spelers, dat is zeelen en tinten met 1000 mensen en 5, 6 jongen in de weken en dat heel Friesland als het ware, het weer een groot feest. Oorlogs die de vlaag op het toer en de mensen staan altijd, wij staan bij de dame op de kamer, maar de auto van ons huid, maar de oorhang van erachter, dan staan ze al, oh, daar ben ze. En het weer echt wel wat, ja, de comedianten, de artiesten komen. Nou ja, de eerste echte Frieske beroepsartiest, toch? Ja, ja, absoluut, ja, hij is beroepsartiest, ja. Dus de mensen die nou ja, hij wie dus echt een ster, denk ik, in Friesland. Nou, ja, net alleen in Friesland, want we speelden zelfs letter toch heel Nederland. En dan vertaalde hij alle stikken en dan gingen we heel Nederland terug. En van de Frieske Krieten, dat kun je je ook niet voorstellen. Dat zitten echt 1000 mensen en onderwijzers en politieagenten. Het echt, dan kist het maar tussen tijd het net meer vergelijken. Wat vies je ervan? Ja, als cultuurliefhebber, dat zo'n stek komt? Dat dit gebeurt en dat Rienjes en Leni dat doen, vind ik geweldig. Maar door je met Heimik ooit te geren bij hem het spelen? Nee, het doet Riens is nu 57 bij zijn huid begonnen en die is in 63, dus na 6 jaar is Riens. En omdat Riens ophoudt, toen zeg ik mijn kans en ik zei, ik wil wel mij. Ja. En nou, toen ben ik in 63, ik 6 jaar spelen.
Ik mocht net het toneel op. Nee, dat vonden ze alleen maar op Skobber de bank. Hè. Dan mocht ze net het toneel op. Want er was geen enkele wissigheid en die kon maar beter een goede baas zieken. Maar dat was natuurlijk een fantastische tijd. Maar Jens en ik hebben eigenlijk nooit theater spelen. Want toen hij ophoudt bij Hyde, toen begon ik. Ja, maar trouwens, ik zei ze dat Hyde weer Hyde een jarig, Tedman een jarig, wie een tweeling. Hè. Dus het gaat ook jarig, zeg maar zeggen. Jaren die... Ja, wat kun je misschien van mij, om het meer duidelijkheid te krijgen hoe wat de mensen aan zijn te zien krijgen, in Betegem-Molen. Wat is nou echt een sketch die tussen je aan zit en die het echt slaat op het limmen van je hart? Nou, sketch, de verhaal door hem, de herinneringen, die slaat al hier op hem. Maar het gaat ook over ons, hoe wij het ervaren. Maar kun je er één uitpikken? Nou, die sketch van ons hart, die ik zelfs altijd heel hilarisch vond, dat is de boer en de arbeider. De boer en de arbeider. Die vertelt een agrarische meerskip, hè, Friesland in die tijd. En de boer en de arbeider gingen aan te melken en dan van waar dan gingen de amers, die gingen vanaf de wijn af. En het is al je alheden, het is al je mis. En de arbeider slokt zijn proemke terug. En dat vond ik altijd hilarisch. Uiteindelijk gaat het hinder, het Friese hinder. Ik weet het. Het slaat op hal en het is al je ellende. Dus ik moet zeggen, maar eigenlijk ook heel komisch. Als ze dat speelden, dan scoorde de zegel de boezen nu bij wijze van spreken. Ja. Nou, en dat moet om dus wel gebeuren. Want hoe zit dat eruit, die optredensfeer? Nou, hoe bedoel je Nou ja, want er moeten mensen naar in tak komen om dat te vieren, dat theaterstuk. Hoe werkt het? Wij zullen dus, het begint 1 mei is de première. En dan zullen wij op vrijdag, sneur en snijden middags even spelen in de maanden maaien. En het stuk komt ook te heten Doe Kaam de Maaitijd. Dus en in het dorpshuis, hè? Alleen maar in Betegem-Molen. Hij is destijds, een jarig, binnen destijds begonnen in Betegem-Molen, van het korps. 45 bestaan voor het korps, 44 hier bestaan. En dat is maar trogong. Maar we gaan dus optreden op het plakje, ik zeg maar op gewijde grond, wat hij begonnen is. Ja. Nou, prachtig. Nou, de mensen kunnen kun je nog even de website nemen wat alles aan zijn op stiet. Ja, dat is Tedman100.frl. Oh, je wint de petit bij. Yes. Ja, nou, een soort willen er mooi. Want dat zul je wel hebben. Er maakt wel even de website, die is nog net in de loft, maar die komt dit weekend of begin weekend zal die in de loft wezen. Oké, nou bedankt voor je verhaal. Ja. Succes met alles. Ja, dank je. Dus we nou even hoe zoeken, daar hebben we het ook alle dagen moeten krijgen. Want is zoeken nou een grote vijand of moeten we misschien massaal ophouden met eten van zoeker of valt het al je wel wat aan? Nou, de vrouw die daar een heel soort van wit is Lisbeth Rubing. Welkom. Dankjewel. Hey, want onleiding is eigenlijk een heel apart verschijnsel nou. Er zijn vooral een heel soort vrouwen die horen nou in één keer op met het eten van suiker. Die denken, ik smiet het helemaal uit het dieet. Daar is wat kritiek op, want het zou het helemaal goed wezen. Wat is dat eigenlijk voor hype die er ontstaan is? Ja, dan hebben we het eigenlijk over de No Sugar Challenge. En het is eigenlijk voor mijn gevoel verleden hier wat begonnen. Hè? En steeds meer mensen die zeggen van, nou, ik haal het suiker helemaal voort uit mijn eetpatroon. Net een kroemeltje meer? Nee, eigenlijk net. Nou ja, en dan gaat het met name om de geraffineerde suikers. De kristalsuiker, de witte suikers, die er op tafel zitten. Die suikers, dus de suikers bijvoorbeeld in fruit, die nemen ze dan nog wel. En dat doen ze dan bijvoorbeeld 30 dagen. Het is heel bekend via social media om daar... 30 dagen helemaal neer? En helemaal wat is dan uiteindelijk het doel? Ja, dat verschilt dus heel bot. En dat is ik denk bij heel goed toen uitdenken, maar de jongens een challenge beginnen. Van ja, wat wil ik daarmee bereiken? Een stukje bewustwording is natuurlijk hartstikke mooi. Maar daarna ga je dan in één keer weer om naar je aardpatroon, waarbij je misschien wat klontjes suiker in de koffie of thee hier. Of zeg je dan van ja, ik had ervan geleerd en ik pik de ding eruit die van mij haalbaar binnen. En maakt dus samen in het patroon eigenlijk zoenen. Ja. Wist je wat wel aardig is? Op een school in Friesland hebben ze echt die proef dienen. Ja. En we kunnen even zien naar een reportage uit Joert, maar wat het met de band die. Zullen we even zien? Ja, leuk. We zijn met al onze tweede klassen een project aangegaan om 10 dagen lang geen suiker te eten. Om te kijken van, nou, wat doet die suiker nou in werkelijkheid met ons? Ik vind het eigenlijk niet moeilijk. Ik voel me wel steeds fitter en ik heb er ook geen last van gehad of zo. Ik heb pinholen en ik word gewoon heel snel moe. Ik word gewoon moe. Ik vind hem wel een stuk fleuriger. Dus het landje is wat langer. De jongens nog wel wat kwaadere vooral metjes. Wat eten. Ik merk ik zo dat ik me volle ben kan concentreren op squash en zo. Ik vind het heel goed. Ja, nou, elke keer maar ophouden. Maar zoeker, ik weet hoe zit het met jij, Pieter? Ik proef net een soort zoeken, nee. Maar een koekje? Ja, zo'n ander koekje, hè.
En, Leni? Nou, ik bedoel, ik net volle zoeken, zoals het misschien net zeggen. Nee, ik heb zoetjes in de koffie of in de thee. En, nee, ik drink net... Maar het is gigantisch, hè? Wat wij aan zoeken binnenkrijgen. Hoeveel klontjes krijgen we ongeveer binnen, gemiddeld meest? Per dag? Nou, zo'n 64 gram. 64 gram, hoeveel klontjes binnen dat ongeveer? Ik kan het zo bedenken niet. Het is 4 gram per klontje. Oké, dat is aardig wat dus. Ja. Maar is het net zo dat had de meest geen zoeker nodig voor de spieren, dat verhaal gewoon nog wel? Ja, zoekers, maar dan hebben we het eigenlijk over alle zoekers. De koolhydraten, dat is wel eens brandstof van ons lichaam, dus we kunnen er absoluut net zonder. Maar er is wel onderscheid maken tussen een product waar zoeker uithelst en waar ik nog andere voedingsstoffen in zitten, of een product waar alleen nog eigenlijk zoeker in zit en waar verder eigenlijk heel weinig aan haast. Ja, want vies dat een goed idee dat mensen in één keer ophouden? Met zoekerieten? Ik zit er op zich net heel veel nadelen aan. En het stukje bewustwording vind ik heel goed. Maar ik heb wel zoiets, ja, en daarna. En was ik in de reportage wel juist, de een die viel zich er echt volle beter bij. En de ander die zei van, ja, ik merk eigenlijk geen verschil. Maar soms is het geen flauw idee hoeveel zoeker er ergens in zit, nou? Nee, Dan klopt. zit het er net op. Nee. Dan wordt ook zo het vet en zo wat in, want dat is dan ook zien om slank te blijven. Ja. Dan zit er ook heel goed op 0% vet, maar als het pakt dan omdraait, dan is het dus dat er een heel grote zoeker in zit. En verslavingen erom, er is een documentaire, Sugar Me, die drinkt dan frisdrank, een bepaald soort frisdrank waar een heel soort zoeker in zit. Die heeft dan een heel zwart gebit. Ja, en de leven die er haast ontploft, maar de McDonald's eten. Ja. Maar hoe gevaarlijk is het, zoeken voor u, dat we het volle van broeken? Nou ja, het gevaar is inderdaad, wat Krek al naamwaard, in de leververvetting, maar bijvoorbeeld vertosking. En het grootste gevaar is gewoon als je volle zoeken binnenkrijgt, ja, neemt hij een gewicht misschien ik wel daar. En ja, als je ook gewicht haast, ja, dan weten we dat er welvaartsziektes op de loer liggen. Diabetes, hart- en vaatziekten, een hege bloeddruk. Dus dat is, dat is eigenlijk het grootste gevaar. Ja. Het is wel leuk wat je ook Krek zei. Dus hij schreef van, ik weet eigenlijk helemaal net waar het nou zoeker in zit en hoe volle. Nou, daarom even een leuk quizje hier op tafel. Ik zeg tomatenketchup, redekool en een eikoek. Zeg ik dat goed in Fries? Eikoek? Nee, we zeggen eierkoek. Eierkoek van Sonja Bakker. Die heeft dat promoten, hè? Ja, dat is heel belangrijk. Nou, even de test. We beginnen bij tomatenketchup. Even een gokje. Leen, hoeveel zit er? Had je een lepel? Nee? Een lepel? Ja, per eetlepel. Het zit op wat 20 klont. Nou, ik denk wel 2 zoekerklontjes misschien. 2 zoekerklontjes, klopt dat? Ja, nee, ik denk volle meer. Ik denk wel 12. 12. Per lepel, hè? Per lepel. Ja, per lepel. Nee, nou ja, orel, Indian. In orel. Nou, ja. Klopt dat? Ja, klopt. Eigenlijk per eetlepel zit er een zoekerklontje in. Een zoekerklontje? Ja, dus eigenlijk, nou ja, als de keer de ketchup erbij haast. Ja, een eetlepel, dat wordt misschien nog vaak 12. Dus dan zit het al op 12 draaien. Zoekerklontjes, hè? Nou, de hoeveelheidssaus. Redekool, dat is toch lekker een beetje zoeken erop. Zou ik meer op tieten? Zoeken erop. Ja, toch? Dat mat. Ja, en jettik voor de kleur. Ja. Nou, gokje. Hoeveel zit erin dat je dat potje leeg eten? Nee, per portie. Oh, per portie. Nou, dat is toch wel zo'n potje, of net? Nee, haast. Haast, oké. Per portie? Leni? 10. 20. Geen idee, eigenlijk. Het gaat per portie, hè? Dus net helemaal het hele... Het is een beetje het hele potje, maar... Ja, je zit wel heel heeg. Hoeveel is het? 5. Nou ja, ja. Maar het verschil, als het zelf daar hier, dus dan soest maar één, een beetje zoeken, maar ik de zoeker uit de appel, dan soest het maar één zoekerklontje kleerwijze. En dat is misschien wel, hè. Ja, ik ga even dat je green uit een pot ziet, dan dat je het helemaal net eet. Maar als je het vergelijkt met hoe als je het zelf daar rieden, dan is het verschil best wel heel groot. Ik ben heel nieuwsgierig naar die lijst, want die zullen we dat zo wel eens jonker wijzen. Nou, daar zit, Mike zei ze zit 19. Dat ken het toch eens. Sonja Bakker, dat zei het. Ja. Dan is hij heel zoen. Leni? Ian? Ja, ik heb geen idee. 12. Ik ben wat royaal. Royaal? Het winnaar? Ik vind hem leuk. Fjouwer. Fjouwer. En misschien wel leuk om te weten, hè? Het is iets meer dan 20 gram. En een eierkoek zelf is zo'n 70 gram. Dus het is hartstikke een kwart van die eierkoek is zoeker. Ja. Dus het is eigenlijk een hap. Ja, het is een hap zoeker. Ja. Wat het zo'n wies maken. Nou, ik wil niks... nog eerst deze cola. Ik mag dat wel eens zien. Per glas, hè? En dan hebben we toen iedere glas en als deze, dan zit het ook op 4 zoekerklontjes. Okay. Maar zoals het nou de live nemen, en dat wordt heel goed promoot, dus is het nog steeds op draaien.
Oké. Hey, hartstikke bedankt. We moeten het dus net uit uw systeem heel eens zoeken, maar dat gewoon net. denk ik goed om. Nou ja, dat is eigenlijk in alles in het leven gewoon een beetje normaal van. Ja, we zullen het hebben over uw riegen, over de troszettersriegen. Want voor u liep het zo gewoon dat je je eigen keuzes maakt kunnen. Voor Ikran, dat is de haatpersoon in uw riegen, hoe troszetters, is dat net gewoon. Haar huid en haar broer, die sluiten haar thuis op. Ze sloegen haar. En in uw riegen, hoe troszetters het verhaal dus van een famke dat letterlijk springen moest voor haar vrijheid. We nemen haar Ikran. Dat is net haar echte naam, maar vanwege de veiligens doen we dat net en nemen we net het thuislaan. Ikran is 14 als ze maar haar broer en huid haar huidtelaan verlitten mat. Mijn broer wou verhuizen. Hij wou naar Nederland komen. En toen hadden ze iemand nodig voor huishouding. Dus op het laatste moment hebben ze mij meegenomen. Wou je weg uit je geboorteland? Ik had geen keus. Hoe was dat toen je in Nederland was? Apart. Eenzaam. Op een gegeven moment woonden wij met z'n drieën in huis. En mijn broer en mijn vader die gingen weg. En ik was alleen thuis. En de deuren waren op slot en alles was op slot. Dan heb je niks te doen, dan zit je daar in je eentje de hele dag. En ik ging toen wel naar school, maar alleen als mijn broer ook meeging. En mijn broer zat ook in dezelfde klas. Dus als hij niet ging, dan mocht ik ook niet gaan. Waarom niet? Ze vertrouwden me niet. Ik mocht nergens alleen gaan. Waar waren ze bang voor dan? Of? Dat ik vriendjes zou hebben of dat ik dingen zou doen die niet horen. Ja, ik zou niet weten wat ik op school zou kunnen doen, maar ik mocht er niet alleen naar school. Ikran wordt geestelijk en lichamelijk mishandelen door haar broer en haar huid. Haar zusje wordt op een bepaald stuit naar Nederland hellen om Ikran in de gaten te houden. Maar met zijn beiden nemen ze het besluit om voor te rennen. Hoe gevaarlijk was dat? Zo gevaarlijk dat je uit het balkon springt. En dat je niks bij je hebt. Behalve je ID-kaart en je paspoort. Als ik niet weg was gegaan, dan was ik lang dood geweest. Als ik dan weer teruggevonden ben. Dan? Dan is het einde. Einde van jouw leven? Ja. Nadat ze voortroem binnen, hoe nachtje ze in een boete stuun. Via de politie komen ze dan bij 4 terugte. Zahir is een opvang- en behandelcentrum voor famkes die te krijgen hebben met gerelateerd geweld of de dreiging ervan. Het was voor mij het begin van een nieuw leven. Dat je alles opnieuw leert, dat je alles opnieuw doet. En dat je nieuw normen en waarden krijgt. En hoe dat is als je om iemand geeft. En als iemand om je geeft. Haar zusje is waarom naar hart en mem. Maar Ikran net. Die wennet op haarzelfs, had werk en docht wat ze zo graag dwam woer, studeren. Hoe moeilijk is dat om toch je eigen weg te kiezen? Elke dag een strijd met jezelf. En wat is die strijd dan in je hoofd? Wat denk je dan? Of ik het goed doe of niet doe. Of het wel de juiste weg is of niet. Ben je nu op dit moment gelukkig? Ik word wel gelukkig van dingen die ik in mijn leven doe. Ja. Zoals werk, zoals school. Leuke dingen doen met vrienden. En vrolijk zijn. En morgen hebben we hier het bijzondere verhaal van Tienke van der Wal Talsma uit Menaam. Via IVF kregen ze na de deur van haar grutte leefde aanlef toch nog een bandje van hem. Ja, we zullen het hebben over het zwarte goud, want zo wordt het wel neemt. Het Fries kinder. Nou, Pieter Tjetsman heeft Skrekkel verteld wat die fascinatie wie. Er was er dus een fjouwerdelige documentaire van Maatje. Het mooiste wat er ooit maakt is hoe een Fries kinder, zoek ze. Maar er is hier een probleem. Hij is wat centen nodig, hè? Ja, wat extra yield. Ja. Ik ben sterker zelf, ik word yield in vertellen. Dat heb ik wel. Maar er was dus een keer wat mooie opnames, meisje. De verhaal toe, want het is een internationaal verhaal, dat Friese hinder. En dan heeft het gewoon wat extra nodig.
Ja, laten we bij het begin beginnen. Hè? Want ook, er komt op een gegeven moment bij de Stinks dat Fries Kinder. Ja. Daar matten wij wat Dat we vliegen hier, bij die jubileumshow, het Vaderpaard. En toen doe ik daarom, en we maken nu voor Friesland ook de making-of, achter de schermen. En dan komt al die verhalen in. Hè? Want ik zei, Zorro riet op een Fries Kinder, dat wist ik net. En hoe de hele wereld, die heeft prachtige verhalen. En het is wat zonde dat het nog nooit een keer goed verteld is. Echt de skiernis van het hele hinder en die fascinerende meesken die daar op alle manieren komen. Nou ja, dan heeft een film. En dan denk ik, dat moet nou eindelijk eens een keer wezen. En dan net in een documentaire, maar nee, dat verhaal is net in één keer. En dus toen ben ik naar het Fries Stamboek gegaan en ik zei, nou, wat vind je ervan? Ik ben heel enthousiast. En toen ben we, zeg maar neem het maar, crowdfundingsactie begonnen. In van de morgen trouwens nog een bijdrage van €300 van een mevrouw uit Hawaii. Zo. Dus het druppelt ze die vertellen het dus echt mooi in die film. Ja, geweldig toch? Ja. Ja. Zullen we even nog het hier zien dat inderdaad was toch zoals zelfs in Hollywood bekend is? Waar ter wereld je ook komt, Friese paarden zijn bijzonder populair en geliefd. De documentaire probeert te ontrafelen waarom Zorro op een Fries rijdt. En waarom in China shows met 100 Friese paarden worden gegeven. En waarom thrillerschrijver Dan Brown zijn eigen stal met Friese paarden heeft. Well, first of all, they're beautiful, they're highly intelligent and very, very friendly. A very old breed. I'm very grateful to the people of the Netherlands to save the breed. Ja, prachtig. Ja, nou ja, en populair. Ik ken bij metal mensen al hier leuk. Nou ja, maar er in China, die man is natuurlijk fantastisch. Die had even 150 Friese hinders komen leven. Die had elke week daar een show. En de famkes die op die hinders rieden, die ben net uitzacht op dat ze erop rieden kennen, maar hoe ze eruit zogen, ze met al gelijk wezen. Dat is fascinerend. Ja, dat doen ze dan in China. Maar die hinders, die ben natuurlijk, die komen oerel. Dus Hawaii, die mensen derken. Ja, en in Dubai. Maar ik was toen tijdens de Metal World. Kirk Hammett van Metallica, het Friese hinders. Steve McStain van Megadeth, maar ik van Aerosmith. Joe Perry, die had ik Friese hinders en die liet zelfs, daar is een filmpje van, misschien wel dat nooit. Ja, dat kan wel even zien. Wat die? Nou ja, die kreeg een groot award en die moest naar de studio komen. Die zei, nou ja, dat ken het, want ik zit met die hinders. En dus kwamen ze er bij hem. Nou, er zitten miljoen mensen naar te zien. Dit gebeurt er. Ja. Hey, how you doing? Sorry I couldn't make it tonight. It was my weekend to take care of these guys, and I just couldn't get out of it. But it's a real honor to get the Reader's Choice Award. Ja, de Sjurg is echt popsterren die slocht op dat beest. Of beest mag ik net eens zeggen. Nee, dier. Ik hoorde een keer kop zijn. Wat mag ik dan zeggen? In een zeldskip van Hienste mensen. Nee, dat mag je net zeggen. Nou ja, wat is hij dan? Bist? Ja, bist. Dier. Ja, zou ik dat net? Bist? Ja, dat zou ik bist, ja. Nee, volgens mij niet. Oh, een edel dier. Nou, maar wat is dat toch? Wat is het toch bij mensen? Ik heb eens een keer bij zo'n vaderpaardachtige vaststelling geweest. En mensen golden gewoon, hè? Ja. Bij Cheffers niet? Hoe kan dat? Nee, dat is juist bij immigranten vaak. Hè. Als dan, daar hebben we ook wel geweest bij Witteveen, Bigelix, een man die dat Friese hinder daar ik groot maken had in Noord-Amerika. Hij begon als mansje met €25 daarheen. Maar als dan praat hoe dat hinder, ja, dan komt er iets van vroeger en dat rekt het hier. Hè. Maar wat is dat dan? Die uitstraling, dat zwarte, die eigen, nou ja, juist dat hier, dat waaiende hier. Het is een iconisch beest. Hè. Ik bedoel, maar Alexander de Grote in die film, daar heeft ik weer een hinder verzocht. Het is aan de ene kant een beest met een heel soort power. En aan de andere kant binnen het hele vriendelijke leven, tagonkelijke beesten. En ze zijn heel filmisch. En net leuk, want 60 gelien wieden er nog maar een peer. Ja, nou ja, door de mechanisatie, de landbouw, waren die hinders een beetje aanhangt. En op een gegeven moment wieden er, ik geloof nog maar 60. En dat had een hele tour geweest om op zo'n snelle basis natuurlijk weer verder te bouwen. Daar is een soort striederage geweest. En dat ben natuurlijk ook al nieuwsgierige dingen van in zo'n film, om dat te onderzoeken. En wat ik heel nieuwsgierig is, dat is een beetje de toekomst. Dat is het heden binnen oeral stal ondergaan om te zien dat ze dat Friese hinder in de dressuur, in de sport, onder de top krijgen. En dat is in Zuid-Afrika is dat nou slagen. Een hingst die hier wel zeg maar fokt is, Adelpracht anders. Die heeft nou meidien om de wereldruiter spelen. En is er zondje in de wereld, maar dat is voor het eerst dat ze een beest meidien had. Dat is natuurlijk ook weer uniek. Dus het is voor jou uniek als documentairemaker. De Hest is een heel soort invalshoeken. Prachtige verhaal. Voor jou, Dion, even kwart, hoeveel yield is nodig? Nou, nog 80.000. 80.000 euro. Ja, nou, ja. ik zou zeggen, die dienstenmeester hebben nog wel pikken haken. Dat maakt wel slag. Even onderaan in het beeld, even de website. Kun je even zeggen? www.hetzwartegoud.royalfrisian
Een heel verhaal. Het op de site van de Omroep. Als je echt heel door hebben, dan moet je zeker even Jan. Dit wie het alweer van Joen Bientus. Morgen zit je Laurens Hakkebord, want hij vertelt over een nieuwe expeditie naar de Noordpool. Dat is morgen en van nou een hele mooie Joen verder. En dat is dus een heel hard gelach, want op dat moment wordt er van je bepaald dat je dus geen been krijgt.